Dit is voorlopig de laatste vlucht vanaf Maastricht-Agen Airport. Even na 7 uur gisteravond vertrok een passagierstoestel van Beek naar het Italiaanse Bari. Met aan boord enkele honderden passagiers. De laatste dus voorlopig. Vanaf vandaag is het vliegveld in Beek 7 weken lang dicht. De complete landingsbaan wordt in die periode vernieuwd. Kostte een slordige 40 miljoen euro. En wat moet er nu allemaal gebeuren tot eind juni? Laten we even kijken naar de werkzaamheden die er op het programma staan. De baan heeft een lengte van 2750 meter. De hele toplaag daarvan wordt eerst verwijderd. Die oppervlakte staat gelijk aan ruim 40 voetbalvelden. In totaal 1700 vrachtwagens met asfalt worden afgevoerd. Het grootste deel daarvan kan worden hergebruikt. Opvallend genoeg wordt er 8 centimeter van de toplaag afgeschraapt en daarna wordt 12 centimeter nieuw asfalt teruggestort. Maar het gaat niet alleen om asfalt en beton. Ongeveer 1000 lichtpunten worden vernieuwd en in totaal wordt er 15 kilometer aan beleiding aangebracht. Het hoogtepunt van de werkzaamheden is de dag waarop de nieuwe deklaag asfalt komt. Dan zijn er 9 asfaltmachines tegelijkertijd aan het werk. Zo'n 250 arbeiders zijn dan aan de slag op het vliegveld. De aannemer Duravermeer heeft vanaf nu dus alle touwtjes in handen op het vliegveld. Een van de eerste grote werkzaamheden is het frezen van de toplaag. Het oude asfalt gaat grotendeels naar een recycler. Daarnaast wordt een deel hergebruikt. Verslaggever Gerard Pansier op de landingsbaan van het vliegveld. Ja, dit is hem dan, hè? Die start- en landingsbaan van het vliegveld. Gisteren, we hebben het zojuist kunnen zien, vertrok hier het laatste vliegtuig. En ja, vanaf vandaag is dit het domein van de mensen die de baan gaan vervangen. En de zaken eromheen. We zien bijvoorbeeld hier natuurlijk op de baan, ja, de verlichting, die wordt als eerste eruit gehaald. En een man die er alles over weet is de projectmanager van de baanrenovatie hier van het vliegveld. Een militaire operatie heeft u het eerder genoemd. Dat klopt. Ja, waarom? Nou, we moeten op 1 juli moet de luchthaven weer open, want de eerste vlucht is al gepland. En het zijn zo ongelooflijk veel werkzaamheden en de aannemer heeft echt alles per uur gepland. Want het moet eigenlijk een lopende trein worden, dat alle activiteiten achter elkaar kunnen plaatsvinden. Ja. De baan wordt vervangen, hè? Dat is het belangrijkste. Ja. Ja, er gebeurt heel veel omheen natuurlijk. En dat begint met eruit halen van de verlichting. Daarna wordt hier de bovenste laag van afgeschraapt, als ik het goed zeg. Dat klopt. Op de baan zelf wordt ongeveer tussen de 10 en de 12 centimeter asfalt verwijderd. Dat wordt gefreesd. En daarna komt er ook weer een onderlaag van 8,5 centimeter. Maar het meest spannende is de deklaag van 3,5 centimeter die straks met 9 asfaltmachines op 1 dag gedraaid wordt. En waarom willen we dat? Dat kun je ook hier zien. Hier zitten heel veel scheuren in de baan. En dat komt omdat namelijk de asfalt koud tegen koud is gedraaid. En daardoor krijg je scheurvorming. En dat willen we voorkomen en wij noemen dat warm tegen warm. Dat wil zeggen dat al die 9 asfaltsets als 1 trein de hele laag draaien. Waardoor we op een gesloten naad krijgen om te voorkomen dat ze straks weer scheurvorming krijgen. Een stukje van bijna 3 meter asfalt wordt hier neergelegd. Een prijskaartje van 40 miljoen euro betaalt de provincie. Er zullen mensen zijn die denken voor zo'n klein stukje asfalt is een hoop geld. Begrijpt u dat? Ik kan me dat heel goed voorstellen, maar ik denk als we dadelijk eens even de baan afrijden en je ziet hoe lang 3 kilometer is, het is 45 meter breed. En je hebt een beetje zicht op de hoeveelheden die hier verwerkt moeten worden, dan kunnen ze zich een inschatting maken van de kosten. En los, die 40 miljoen is niet alleen voor de baan, maar er zitten ook alle kosten die we aan de voorkant hebben gedaan met onderzoeken. De personeelskosten die we nodig hebben. Want er zitten natuurlijk behoorlijk wat mensen van de opdrachtgever die hier een oog in het zeil moeten houden en ook moeten kijken hoe die kwaliteit is. En dan is op 30 juni de feestelijke opening. Op 30 juni, als alles goed loopt, en daar gaan we vanuit, dan is de feestelijke opening en dan zal ook het eerste vliegtuig op 1 juli gaan landen. Ja, u zei het in het begin, een militaire operatie. Zijn er scenario's die 30 juni niet gehaald wordt? Ja, die zijn er altijd. Alleen we hebben ze zo goed met elkaar doorgesproken, ook met de aannemer, alle dingen bekeken, wat kan eventueel misgaan. Een van de maatregelen die we hebben getroffen, we werken 16 uur per dag, van 's morgens 7 tot 's avonds 11. Als we overdag tegenslag hebben, kunnen we die nacht inhalen, zodat we de dag daarna weer helemaal gesteld zijn op kunnen beginnen. Er zit nog wat ruimte in de planning om eventuele tegenslagen op te vangen, maar wij hebben er alle vertrouwen in dat we 30 juni gaan redden.